Welkom lieve mensen bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Ik heb een krachtige dame in de studio vandaag. Ze weet van aanpakken, ze is een zeer zelfstandige tante. Ze omarmt alles wat er op haar pad komt. En ze is het gezicht van het Ledeltheater in Oostburg. Welkom Justina Bosjes. Welkom. Ja, welkom in je eigen theater, hè? Want dit is waar we de opnames doen altijd. Hè? Ja, echt superleuk. Dus het is voor jou even een thuiswedstrijd. En nu zit je eventjes aan de andere kant van de tafel. Dus dat is natuurlijk even helemaal anders. Maar ik was even heel erg benieuwd naar jouw verhaal. Van hoe ben jij hier in Oostburg en in het Ledeltheater terechtgekomen? Nou, dat is samenloop van de omstandigheden. Ik was... In die tijd dat ik hier bij het Ledeltheater terecht kwam, had ik een relatie met John Bolsjes, toen namelijk een directeur van het theater. En daar kwam een vacature vrij, waar ik op dat moment eigenlijk zelf op zoek naar werk was. Dus 1 + 1 was 2, ideale match. En ik ben nog steeds hier in dienst, dus dat was dan een cadeautje voor mij. Want ondertussen ben je getrouwd met John. Op het podium hier in de nieuwe Rabozaal. Wil je daar even iets over vertellen? Nou ja, inderdaad. Wij zijn wel getrouwd in het Ledeltheater, maar wel in een podium in een grote zaal. Dat was toen wij eigenlijk gingen trouwen, hadden wij zoiets van waar gaan we dat houden? Nou, ja, dat kwam eigenlijk zomaar op ons pad. Dat wij dachten, nou, dit kunnen wij niet anders plannen dan gewoon in ons theater. Eigenlijk in John's theater toen. Ja. Maar ondertussen is dat ons beide theater geworden. Ja, dat snap ik. Ja, want jullie hebben eigenlijk samen heel lang dit theater samen gedraaid, programma's gemaakt. Jullie hadden allebei je eigen rollen in, je eigen functies. En toen op een gegeven moment werd John ziek. Ja. En wat gebeurde er toen? Ja, hij had opeens wel een beroerte gekregen. En dat was voor ons allemaal, inclusief een bestuur van stichting. Een momentje waar wij moesten goed over nadenken aan plan B. Wat als? Wat gebeurt er? Hebben wij een goede vervanger voor John? Want John deed in het theater alles. Wat nodig was hij ook het toilet aanpoetsen. Maar hij deed een programmering van bioscoop en van theater. Hij onderhield de contacten met artiesten en hij zorgde dat alles draaide. Dus toen hij ziek werd, dan hadden wij eigenlijk een beetje de handen in de haren gezeten. Wat dan? Ja, het was eigenlijk geen plan B bedacht. Tot het moment dat uiteindelijk wel de moment kwam dat John overleed. Ja, het gebeurde het ergste. En op dat moment kreeg ik gewoon energie. En een signaal dat ik dacht, ja, dit is iets voor mij. Ik moet het zijn werk van zijn leven, zijn passie en alles wat hij tot nu toe opgebouwd heeft, gewoon doorzetten. En zo ben ik nog steeds aan het doen. Ja, fantastisch. Ja. En ja, ik zei al, ik kondig je al aan als een enorme krachtige dame. Maar dat hoor ik ook in je verhaal, dat je eigenlijk... er zat maar heel weinig tijd tussen zijn overlijden en het afscheid. En een week later stond je alweer hier de zaken te regelen, want het programma moest door. Hoe was dat voor je? Ik denk dat ik toen echt in een sneltrein was ingestapt die geen stops had. Dat ging maar gewoon door. En op zich, ik had er helemaal geen moeite mee. Dat was wel gewoon doorgaan. En dat was misschien voor mij verwerkingsproces van overlijden, van het verdriet die ik had, wel de beste manier. Gewoon lekker doorgaan en energie krijgen van dingen die goed gingen. Die eigenlijk zijn werk inderdaad doorzetten. Wat soms wel ook hilarisch was, dat inderdaad na overlijden van John was een beetje help, wat heeft John geregeld? Welke film staat in de planning? En wat zijn zijn afspraken? Zijn handschrift? Elke keer, kan ik dat lezen? Kan ik dat lezen? Ja, dat was een enorme puzzelwerkje voor mij. Ja. En privé. En hier zakelijk, dus voor het theater was een extra een level te hoog voor mij. Maar goed, ook dat hebben wij allemaal gedaan. En allemaal door. En alles heeft gewoon door kunnen draaien. Nou, dat is echt fantastisch. Ja.
En je hebt op een gegeven moment, jullie hebben samen ook een dochter gekregen. En zij werkt ook in het Ledel Theater, als ik het goed heb begrepen. Klopt dat? Ja, Jasmina is voor alles inzetbaar. Ja, die doet regelmatig kaartcontrole en die helpt bij de garderobe. Dus alles wat onze vrijwilligers doen, doet Jasmina ook, die taken. Ja, die kan je eigenlijk voor alles inzetten. Die is hier gewoon groot geworden. Wat was er ook, hè? Ze is hier groot geworden, hoor ik je zeggen. En op een gegeven moment hadden jullie even een gat met een presentator of zo. Wat was daarmee? Ja, afgelopen seizoenpresentatie had ik wel presentator van de avond ingehuurd. Maar die werd 3 dagen voor die dag zelf ziek. Ja, en dan op dat moment denk je, ja, en nu? Wie kan dat op zo'n korte termijn dat even had opvullen? Nou, ik kan mij nog herinneren, zaten wij in de tuin op de schommelbankje. Ik dacht, ja, dat doen wij dan maar zelf. Dat moeten wij waarschijnlijk ook een keer in de diepe springen. Nou ja, zo gezegd, zo gedaan, hadden wij dat afgesproken. 3 dagen later stond Jasmina dan wel seizoenpresentatie te presenteren. Dus ze heeft een genen van papa. Ja, leuk Die toch? kan dat heel goed. Ja. Ja, mooi dat het zo weer doorgaat. Hè? Dat je gewoon ziet dat zijn talenten en kwaliteiten weer doorgaan. En dat Jasmin dat... Ja. Ze is daarmee groot geworden uiteindelijk. Ze zag niet anders. Ze is gewoon hier van dag 1 opgegroeid. Dus dat was wel echt een ding wat niet elke kind wel mag meemaken. Ja. Maar zij dus wel. Dus dan heeft ze misschien een streepje extra voor. Ja, fantastisch. Ja. Even over het Ledel Theater. Want er is een stichting, het Ledel Theater. Kun je daar iets over uitleggen hoe dat precies werkt? Nou, Stichting Ledel Theater, dat is wordt gevormd door een bestuur van op dat moment 6 leden. En die hebben een paar mensen in dienst. Dat zijn, in totale tijd zijn we met z'n 5 op loonlijst. En in totaal is dat dan 3 fulltimers. En de rest van alle activiteiten in het theater worden gerund door vrijwilligers. Wij krijgen, dus de stichting krijgt een subsidie van de gemeente. Dat is op dit moment €170.000 per jaar. En voor dat potje, uit dat potje mogen wij gewoon alle activiteiten voor de gemeente Sluis organiseren in de cultuurterm. Is dat voldoende? Ik heb even geen beeld van, als je dat vergelijkt met andere theaters. Gaat het per inwoner of zo? Of hoe worden die subsidies berekend? Weet je daar iets van? Ja, zelf weet ik niet zo goed hoe onze gemeente dat regelt. Maar voor zover ik kan mij oriënteren in het land, wordt dat inderdaad x aantal euro's per inwoner van gemeente worden toegekend. Ja. Ja, is dat voldoende? Ik moet nu hier opletten wat ik zeg. Dat hang ik strakjes. Maar wij zijn, of John was altijd wel gewend van bijna niks hier iets levens te maken. Ja. Dus wij zijn eigenlijk met een heel laag budget gewend om door te draaien. Ja. En het kan natuurlijk altijd meer. Maar wij proberen ons hoofd boven water te houden. En, soms is het een beetje creatief regelen. Maar dat is met de programmering van artiesten op dezelfde manier. Soms moet je wel een artiest boeken die wel zeker zorgt voor geld in de laadje. Om weer een artiest te boeken die wel de aandacht nodig heeft. Die echt neergezet moet worden. Die niet nog niet zo publiek bekend trekt. is. Waar je dan weet zeker dat je met verlies afsluit. Ja. Maar het is gewoon een soort gezonde balans. Ja, mooi. En dat is natuurlijk altijd even zoeken van... Ja, wat doen we met de programmering? Wie kiezen we op welk moment? Ja, dat lijkt me ook super spannend om dat te doen. Ja, ik ben gewoon in het diepe gegooid. Verleden van John heb ik dat gewoon naar mij toegeschoven. Ja, dat doe ik het wel. Ja. Want dat zag ik gewoon als prachtige uitdaging. Dus ook weer een cadeau in mijn leven. Doe dat dan maar. En tot nu toe vind ik wel dat ik wel nog steeds in groei. Want dat kan ik niet gelijk van dag 1 alles doen. Maar door allemaal te evalueren wat het tot nu toe heeft zich allemaal voorgedaan. Ja, dat leer ik van wat voor publiek hebben wij in West-Zeeuws-Vlaanderen en wie wil wat zien. En dat is en met theater en met de bioscoop precies hetzelfde. Ja. Dus gewoon elke keer kijken met de bril van onze Zeeuws-Vlamingen. Wat wil men hier op Ledel Podium en op Ledel Doek zien? Ja. Ja, dat. Laten we eventjes kijken naar een filmpje over het Ledel Theater.
Ja, fantastisch filmpje over het Ledel Theater. Naast dat er voorstellingen te zien zijn en films, wordt het theater bijvoorbeeld ook verhuurd aan bedrijven? Ja, graag. Ja, dat is juist wel een deel waar wij wel centjes uit moeten halen. Dus wij verhuren onze ruimtes, een grote zaal voor presentaties, lezingen. Ook een Rabozaal waar wij op dit moment nu wel zitten. Die bouwen we ook wel op tot de vergaderruimtes en lezingen. Alles is mogelijk. Oké, dus maar je vooral kan eigenlijk voor zakelijk. Ja. Dus je kan presentaties, hoor ik je zeggen, lezingen. Ik kan me ook voorstellen dat er een soort bedrijfsevenement georganiseerd zou kunnen worden. Ja, alle zakelijke klanten kunnen bij ons terecht voor wat voor bijeenkomsten dan ook. Ja. Mooi. Ja, ik kan me ook inderdaad voorstellen van daar haal je natuurlijk ook weer extra inkomsten uit om je programma weer vol te kunnen krijgen. Is er bijvoorbeeld ook zoiets als een lidmaatschap of zo van het Ledel Theater? Heb je dat ook? Ja, we hebben in 2003 tot leven geroepen Vriend van het Ledel. Het is lidmaatschap die mensen per jaar €25 doneren aan het Ledel Theater. Dan kan theater dus iets met dat een potje doen. Ik weet dat het eerste jaar hebben wij een mooie vleugel daarvoor aangeschaft. En een jaar daarna hebben wij een kleedkamers een upgrade gedaan. En dan zo'n beetje voor beetje kunnen wij dingen wel extra inkopen voor theater. Maar daarnaast is dat wel de intentie om mensen juist wel verbinden met theater. Die krijgen leden ook wel hun voordeeltjes daaraan. Die worden altijd met gratis koffie ontvangen. Ze kunnen ook met de korting naar de film. Ze krijgen ook regelmatig korting voor hun voorstellingen. En dan kunnen ze een keer per jaar worden dan georganiseerd. Ook speciale avond voor de vrienden. Dat wordt een nieuwe programma gepresenteerd aan hun als allereerste als VIP's. Ja, oh leuk. Ja, krijg je echt een VIP-behandeling als je een vriend bent van het Ledel Theater. Ja, dat is een voorrang op de presentatie van het seizoen. Als eerst zien ze wat het allemaal komend seizoen bij ons te zien zou zijn. Ja, super. Ik kan me ook voorstellen dat sponsoren altijd welkom zijn. Ja, graag. Toch? Ik bedoel, als er iemand is die naar dit programma kijkt en je denkt, nou hé, ik draag het Ledel Theater een warm hart toe, dan kunnen ze altijd even contact met je opnemen om te kijken van hé, wat zijn de mogelijkheden en waar kunnen we ons steentje bijdragen en hoe kunnen we het mooie Ledel Theater behouden voor deze regio, want dat is natuurlijk super belangrijk. Nou, Ledel Theater is van ons allemaal, alle Zeeuws-Vlamingen. Ja. Dan waarom dan niet? Dus als iemand wel inderdaad wel iets voor over zou hebben, ja, graag. Dan zijn we zeker voor open voor zulke gesprekken. Ja, tuurlijk. Ja. Nou, bij deze dus, de kijkers die dit zien, die hebben dit vast gehoord. Als je het hebt over de bezoekers die hier komen, hè? Wat ontroert je dan zo aan de mensen die hier komen? Oh, dat is wel heel bijzonder, want elke keer als ik in het theater sta en ontvang ik klanten die binnenstromen en dan sta ik dan bij stil en dan denk ik, hoe speciaal dat is dat mensen het al die moeite doen om van hun warm huis, zachte bank naar buiten te gaan, kaart moeten kopen, aanschaffen, de auto in, uit. En naar theater gaan, dan heb ik echt zoiets van hoe bijzonder dat is. Dat mensen dat toch wel doen. En ik zie dat wel als een cadeautje voor hunzelf. Dat ze dan toch de belevenis van vermaak toch op andere manier willen ontvangen. Anders dan op de bank in een vertrouwde omgeving. Ja. Ze gaan uit hun comfortzone, gaan naar theater, ontmoeten mensen. Hoe mooi en speciaal dat is. Ik heb zoveel respect voor iedereen die zo binnenkomt. Dan denk ik, oh echt bijzonder. Dat vind ik echt heel mooi. Ja, en het is andersom ook een beleving hè, voor de mensen die naar theater komen. Dat is wat je zegt, het is echt een beleving van een stukje entertainment, theater of een film. Wat een andere beleving is dan wanneer je natuurlijk thuis op de bank zit en eventjes je televisie aanzet om op die manier geëntertained te worden. Dus, ja, want je kan denken, dat is allemaal commercieel bedacht, maar
dat is helemaal niet met deze intentie neergezet. Ik programmeer artiesten meer met het idee, oh ja, dat mensen moeten wel zien. Dit is bijzonder. Dat wordt wel echt iets waar je over na kan denken, napraten. Maar je kan natuurlijk ook plat klucht doen, waar je niet te veel moet over nadenken. Maar gewoon gaan kijken, vermaken, alle zorgen even vergeten en even ontspannen. Dat is eigenlijk voor iedereen wat wil. Ja. Verschillend, ja. Want je had laatst ook iets specifieks voor ouderen. Kun je daar iets over vertellen? Ja, dat zijn we wel recent, denk ik nu al drie maanden bezig voor de seniorenmovie. Ja, ik moest heel lang over nadenken, hoe gaan we dat noemen? Beledigen wij niemand? Of, ik kwam er niet uit. Dus uiteindelijk is het seniorenmovie, dus respect. Ja, leuk! Voor iedereen. Maar ik denk, nou ja, dat is dan wel doeltreffend en voor iedereen duidelijk, daar gaat het om. Dat is een doelgroep wie ik wil aanspreken. Ik dacht, ja, al die oudere mensen die alleen thuis zitten en zeker vooral in de winter, die lange dagen en veel alleen zijn, dan denk ik, nou, kom maar daar wel naar theater. Leuk, even middag lachen. Dus ik heb voor die mensen wel een programma, een comediefilm, ontvangst met koffie, met iets lekkers erbij en hopen wel ontmoeten elkaar en even babbelen. Ja. Nou, dat was wel echt de intentie voor mij om iedereen die alleen is, kom maar op. Wij zijn er voor jullie. Uiteindelijk theater staat het voor jullie, dus gebruik hem dan. En waren ze druk bezocht, die middagen? Nou, de laatste seniorenmovie was wel echt zo druk dat ik dacht, oké, straks moeten wij nee gaan verkopen aan de mensen. Dat is ook niet de bedoeling. Nee, dus ja, dat zou natuurlijk wel voordeel zijn als mensen van tevoren reserveren. Want dat weten wij waar wij aan toe zijn. Tuurlijk. Maar ja, goed, dat alles moet groeien en iedereen moet natuurlijk wel van weten. Ja. Maar ja, dat hebben wij nog even tijd voor. Dus dat gaat wel goede richting, hoor. Ja. Wat leuk. En wat is jouw eigen doelstelling voor het Ledel-theater en voor alle inwoners van Zeeuws-Vlaanderen? Mijn doelstelling? Nou ja, dat heb ik wel ook zeker over nagedacht. Met wat wil ik eigenlijk bereiken hier? Kijk, de draaiend houden, dat kan blijkbaar nu wel. Maar wat zou ik heel graag wel willen zien? Dat is denk ik wel toch minstens 1 keertje per jaar elke Zeeuws-Vlamingen hier, of inwoner gemeente Sluis, hier in theater te mogen ontvangen. Dat zou ik wel echt geweldig vinden. Want nog steeds hoor ik wel mensen die zeggen, theater, hebben wij hier theater? Ja, dat hebben wij wel, dus graag, welkom. Ja, dat zou ik wel echt super mooi vinden. Dat echt iedereen dan kan zeggen, nou, ik ben vorig jaar wel in theater geweest, toch? Ja, en of dat theater of bioscoop is, maakt niet uit. Gewoon, kom maar. Wij zijn er voor jullie. En het is voor jong en oud, hè? Want ik hoorde je net iets zeggen voor die oudere senioren. Hoe noem je het dan nou? Seniorenmovie. Oh ja, de seniorenmovie. Ja. Maar ik kan me herinneren, toen mijn kinderen nog op de basisschool zaten, toen heb je ook het Ledel-theater beschikbaar gesteld voor bijvoorbeeld een schoolmusical. Ja, dat komt elke jaar terug. Altijd op het einde van een schooljaar wordt een basisschool uit de omgeving. Die huren theater voor hun musical, jaarmusical, waar kinderen een hele jaar naartoe leven. Ja. Maar dat is dus dan wel iets plaatselijks, waar mensen uit net als plattelanders of inderdaad basisscholen, muziekverenigingen, die krijgen hier een podium voor gereduceerde prijzen, zelfs ook nog eens wel aangeboden. Ja. Maar ook jong, theatervoorstellingen voor 2+, vind ik ook wel inderdaad een doelgroep die tegenover seniormovie staat. Tuurlijk. Ja, dus wij programmeren wel breed voor jong en oud. Ja. En dat is toch superleuk? Ik bedoel dat je gewoon een plek hebt, wat echt gewoon vanaf 2 tot 102, zeg maar. Waar iedereen gewoon iets leuks kan beleven en een film kan kijken of naar het theater kan gaan of whatever. Dat is natuurlijk hartstikke waardevol als we dat in de regio kunnen behouden. Dus, we hebben elke dag iets in onze aanbod. Dus dat zou ik zeggen, kijk maar even op onze website. Superleuk. Wat hebben we vandaag in theater? Ja, we hebben onze website recent ook aangepast. Zodat mensen inderdaad per dag kunnen kijken, wat is het vandaag te doen? Want onze vorige website had dat niet. En dat was een beetje altijd zoeken. Wat hebben wij volgend weekend in theater? Nou, nu dus weer wel. Dus je kan per datum eventjes raadplegen en kijken, wat hebben we? Ja. En dan lekker makkelijk, toegankelijk. Ja, en hebben jullie nog mensen nodig? Hebben jullie genoeg vrijwilligers? Of zeg je van nou, als iemand het leuk vindt om eens te komen kijken hoe dat is, zijn mensen altijd welkom? Hoe is dat op dit moment?
Nou, zonder vrijwilligers, denk ik, is ook geen Ledel-theater. Dus graag. Ja, altijd is iedereen die zich hiervoor wil inzetten voor ons. Ons wil bijdragen en aan hier samen zijn. Ja, dat graag. Ik sta voor iedereen klaar om even een gesprekje te voeren. Kijken wat voor verwachting iemand heeft. En welke functie kunnen wij met elkaar matchen. Dus kom maar op en we gaan het zien. Ja. Nou, leuk. Ja. Nou, Justine, ik ben hartstikke blij dat je in je eigen studio bereid was om eventjes je verhaal te vertellen. Ik vind je een ontzettend inspirerend mens. En ik vind het super knap van je wat je allemaal hebt neergezet. En zeker na de dood van John, want dat heeft natuurlijk bij iedereen ontzettend ingehakt, denk ik, in heel Oostburg. En ook bij jullie als gezin. Dus hartstikke fijn dat je hier bij was in onze studio vanavond. Dank jullie wel, lieve kijkers, voor het kijken naar deze aflevering van Scheldemondig. Ik hoop dat jullie, net als ik, ontzettend zijn geraakt en geïnspireerd door het verhaal van Justina. Bij deze ook nog even een oproep van Justina om vooral eens even op de website te kijken van wat is er allemaal in het Ledel-theater te zien en te horen en te beleven. En mocht je je geroepen voelen om eens in gesprek te gaan met Justina over eventuele sponsoring, of vind je het gewoon leuk om even langs te komen om te kijken van misschien is in het Ledel-theater wel iets te doen voor mij als vrijwilliger. Nou, dan weet je het Ledel-theater vast te vinden. En dan wens ik u nog een hele fijne dag en tot de volgende aflevering van Scheldemondig.